zoals je ziet, zit ik nu in de auto. Ik ben zelfs aan het rijden. Dat mag niet. Maar ik was thuis, ik had een beetje haast, dus ik heb de vlog niet begonnen. Dus ik dacht van, nou, dan doe ik het nu eventjes. En ik ga vandaag naar de Dutch YouTube Gathering Meeting in Eindhoven. En nu zijn er vast mensen die denken, oh my god, heb ik een YouTube Gathering gemist? Oh my god. Nee, je hebt geen YouTube Gathering gemist, maar de organisatie van de YouTube Gathering, die organiseert allemaal meetings door Nederland. Gewoon op straat, of ja, op straat in een park, zeg maar. En daar ga ik nu heen. Dus het is niet echt een Dutch YouTube Gathering. Het is ook gewoon gratis. Het is gewoon buiten en iedereen kan er gewoon naartoe gaan. Maar ja, ik ga daar dus vandaag heen. En ik ben nu onderweg. Het is in Eindhoven, dus het is nog een uurtje rijden voor mij. Ik ben een beetje te laat. En als jullie mij kennen, dan weet je dat ik altijd te laat ben, want ik ben gewoon altijd te laat. Nou, momenteel sta ik in Eindhoven en ik heb lekker een stuk gereden. Het was heel raar, want ik kon het helemaal niet vinden. En ik weet het allemaal niet meer. Oké, dit was heel awkward. Ik was aan het vloggen en ik nam niet op. Nou, dat is me nog nooit gebeurd. Het is de eerste keer. Maar, ik ben in Eindhoven. Ik loop naar de plek waar de meeting is. Oh, ik zie daar een hele groep. Ziet ook. Het is trouwens Dion. En we gaan er nu heen. We zijn beland bij de meeting. En je ziet superveel mensen. Dit is niet normaal, jongens. Niet normaal. Nou, ik sta al een tijdje op de meeting. Er staan hier nog een paar mensen te wachten. En ik ben even nu foto's en zo aan het doen. En dat ben ik aan het doen. En, oh ja, dit moet ik even laten zien. Ik heb heel veel bananen gekregen. Dit is niet normaal. Dus jongens, banaan, dankjewel. Ik heb inmiddels mijn muts opgedaan. Ik heb het niet koud, maar ik heb wel even mijn muts opgedaan. En ondertussen is ook dit gebeurd. Ik heb ontiegelijk veel bananen gekregen. Heel de tas zit vol. De tas is zelfs al gescheurd hier omdat die te zwaar is. Dus allemaal jongens, bedankt voor de bananen. Daar komen mensen aan. Die komen even hier chillen, denk ik. Nou, we staan nog steeds chillen op de enige echte Eindhoven meeting. En al mijn stickers zijn erop. En ik heb nog steeds heel veel bananen. Dus dat even leuk. En het is hier best wel druk. Ik denk dat er 800 mensen zijn of zo. Heel veel. Maar het is wel gezellig. Nou, iedereen die van mij een banaan heeft meegenomen, dankjewel. Ik heb nu mijn lunch. Lekker hoor. Er zitten hier ook mensen in de boom te chillen. Want dat is ook heel normaal. Hoe ze daarin komen, geen idee. Als je even wilt chillen, is het geen probleem. Dan ga je in de boom hangen en dan ga je vloggen. Ben je me al de hele tijd aan het zoeken? Nou, dan mag je ook nog wat in de video zeggen. Hoi. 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 Doe een handtekening. Echt? Ja. Hoi, dit is Maaike, dit is Bob. En wat willen jullie zeggen? Ja. Nou, ik ben al met lekker veel mensen op de foto geweest. Hartstikke gezellig. Als je een foto met me hebt gemaakt, stuur hem op Twitter. Mijn Twitter is Bokado, maar waarschijnlijk weten jullie dat al. Nou, het is alweer 5 uur, de dag zit er bijna op. Nou, de dag zit er niet op. De meeting zit er bijna op. Het was leuk, ik heb weer heel veel kijkers ontmoet. Heel veel stickers uitgedeeld. Nou, dat heb ik al gezegd natuurlijk, want ze zijn er allemaal op. Dus dat is heel leuk. Hier achter me zie je nog steeds een hele lange rij. En dat zijn nog mensen die allemaal nog op de foto willen met iemand. Maar volgens mij is iedereen bij mij wel geweest. Dus ik vond het helemaal top. Nou, ik heb zojuist een bananen-eterie gehad. Jawel, van deze jongen hier. Super erg bedankt. Shoutout naar hem voor deze coole banaan. Ik ben helemaal gelukkig nu. En ik sta hier met Fleur. Yay! En met Tasha. Yay! En met Sander. Yay! Abonneer allemaal op haar. Yay! En ik sta hier ook met Fenna. Wil je nog iets zeggen? Nou. Een shout-out naar mijn vader. Naar je vader? Shout-out naar de vader. Wie heb ik aan de lijn? Hallo, hallo. Hoi! Hoi! Doei! Ook van je boom! Ook van jou. Nee, wij gaan weer naar huis. Of nou ja, naar huis. We gaan eten en naar de wc en chillen. Want als je wilt chillen is geen probleem. We gaan chillen met onze bananen. Want we hebben heel veel bananen. En bananen moet je eten. Hey, weet ik veel. Ja, wat moet je er anders mee doen, hè? Ja, je kan nu hele vieze dingen gaan verzinnen. Maar laten we dat maar even niet doen. Laten we het kindvriendelijk houden. Wij gaan gewoon lekker bananen eten. Bananen. Dit is dus blijkbaar een weg, jongens. Ik dacht, dit is gewoon een heel plein en zo. En dan hier is het ineens een weg. Nou, dat klopt toch niet? Klopt er helemaal niks van. Er klopt helemaal niks van, oké. Nou, we zijn weer weg van de meetingplek. En we gaan nu naar de stad, denk ik. Ik heb geen idee. Ik ben hier nog nooit geweest. Dus ik heb geen idee waar ik naartoe ga. Maar het ziet er hier cool uit. Leuke bollen en zo, daar zo. Hartstikke leuk. Ik ga gewoon eventjes kijken. Oh ja, ik ga door de fontein. Oh, ik ga niet door de fontein. Levensgevaarlijk. Oké, ik ga er doorheen lopen. Yay, oh jee, heel veel water hier. Oké, dat was niet zo speciaal. Nou, we hebben toch maar even bij de McDonald's gegeten. Lekker slecht, lekker ongezond. Maar ik heb net zojuist een banaan gesigneerd. Zo, ik zit weer in de auto. Het licht is hier een beetje lelijk. Het was een hele leuke dag. Heel gezellig. Ik heb er heel veel mensen ontmoet, wat ik natuurlijk super leuk vind. Ik heb volgens mij niet super veel gevlogd, maar ja, ik ga nu weer naar huis toe. Het is ongeveer een uur rijden, iets langer. En dan ben ik weer lekker thuis. Dan ga ik slapen, want ik ben moe. Nee, ik ga niet meteen slapen, maar ik ben wel een beetje moe. Zo. En toen was ik weer thuis. Het was een leuke dag vandaag. Het was niet echt chaotisch, maar het was wel heel erg druk. Ik denk dat er iets van 700, 800 mensen in totaal of zo waren. In het begin dacht ik ook echt van, wow, dit wordt echt heel chaotisch. Maar het viel wel mee.
Het was wel druk, maar het was wel gewoon heel gezellig. Ik wil iedereen heel erg bedanken die naar mij toe is gekomen. Jullie hebben ook allemaal weer leuke foto's naar mij gestuurd op Twitter. Allemaal hartstikke leuk. Ik vind het altijd heel erg leuk om terug te zien. Dus jongens, dank je wel daarvoor. Oh, wat doe ik hier? Oh, hier kijk ik blijkbaar heel eng in iemand zijn camera. Nee, altijd super leuk om al die foto's weer terug te zien. Dus dank je wel dat iedereen ze weer naar mij heeft opgestuurd. Zo, ik heb even een paar foto's laten zien die jullie naar mij toe hebben gestuurd. Iedereen heel erg bedankt. Ik vond het een leuke dag. En dit was ook weer het einde van deze vlog. Dus doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. En als je het niet leuk vond, doe het dan nog steeds. Bedankt voor het kijken. En dan zeg ik banaan. Ik heb trouwens heel veel bananen gekregen. En dan zeg ik ook nog de ballen. Doei!